Bakka, dat we bigge bar vanaf Post 1, de Markt, Wall Street, den bus, pick-up, truck en taxichauffeurs, personeel van alle grote en kleine handelszaken, de verpleegsters, bejaardenverzorgers, vanaf Huizen Betaliade, Huizen Margriet, Mayelle, Fatima Oor, de commit Aladesma personeel ook to de Asiana, de commit you, sa subscribe, tapa YouTube channel en je follow aan Facebook page, hoe de ekologisch bewegen, wil je zien. Na het dekelo, afgestudeerd van dekologisch faculteit, gespecialiseerd in die dekologische wetenschappen, master in dekologie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En ala ingi tang mi mati nanga anep wang mi barbecue Juventus tak mi kabalebo en zijp zijn Zuid-Amerika eigenlijk. Hij was bij ons op bezoek. Ik heb het over Evo Morales, de president van Bolivia. Maar ik saptaki u ook toe e volvo de internationale ecologische betrekkingen die banden aangaan met Suriname. Want if mij kai oso inom bemoei, mijn sap van den tang niet waar. Zo. Wel, im gebreken de Boliviaanse president Evo Morales is afgetreden na aanhoudende onrusten, want desma vindt dat een herverkiezing die gebeurt op zo'n mysterieuze wijze. De mag berekenen dat kijk, ook al zijn we Indianen, maar je komt ons geen Indianen verhalen vertellen. Zo. Im berekend dat internationale waarnemers hebben zondag opgeroepen om het verkiezingsresultaat nietig te verklaren, want na duidelijk manipulatie, moxie-vrouwipulatie bende, want tijdens de tellingen plotseling stroom en val uit en dan plotseling bakka die telling start opnieuw, dat op heel mysterieuze wijze was plotseling Morales. Maar zij nou konderen eigenlijk jongens zo. Je leest haar tekening en Volvo, dus in gebreken taka organisatie van Amerikaanse staten, OAS, sa ekolik wan waakhond, fuko Volvo precies va de jure voor akisologie en walk like a champion in alla kondre. Ben constateert dat from a distance taekwondo in deze en toen afvolk tak nee uno acceptering. Zij waren moe, dus allemaal bij dat straat niet in Suriname, maar in Bolivia. Zo, hij was laatst nog bij ons op bezoek. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En im gebreken taki ibeyera torikba in dek en a. En daar denk je na op een gesprek naar de money hunt, de Caribbean golden boy. Je weet wie ik bedoel. Bordeaux himself, de ondervoorzitter voor ABOP. En dan maar bemelden met dat lugu deko arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. We zijn niet met chubby-checker dingen. Dus we gaan even wat tijd nemen en ons terugtrekken, begrijp je? Wauw, dus na zo Bordeaux charas aankomt met alles maar voor Sabrina in het programma Dek en A. Daar denk je na. En dat per Bordeaux schrijft ben Denkatori. Dat man beleg wel eens uitkomt met een volksmuziekschool. Hij had ons op de hoogte gesteld dat ABOP zich even terug zou trekken. Voor orden alles af de intern. Je begrijpt toch dat if you bad, you have bad from creation. Dat wordt dat if you tough in een kon tough plotseling. Maar wartime, if you make war preparation. So. Dus naar zeggen van Ronnie Brunswick was hij gekoefkafiseerd. Dat na telkens. Des mij abba denki. Dat Brushy o taekwondo nanga bouta opnieuw. Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen dat er weer mogelijk een combinatie of samenwerking kan komen met de NDP. En voor de kattenmiljoenste, de zoveelste keer laat Romeo Bravo Ronnie Brunswick optekenen. Weliswaar een beetje gekoefkafiseerd. Dat na telkens, like van Rietje of onze heren bezinga santok. Telkens, na
telkens. Dus mij stellen me zelf de vraag. Dan man tak we arkisie, luister, hoor, begrijp, kijk, hoe hij kan nou. Ronnie Brunswijk, Romeo Bravo, Nijwokanga NDP. Zo. Ama verduidelijking, meer goeder. Ik bedoel, beter, gewoon goed. Het kan niet anders. Ama met je overduidelijk is als en indien je bent twijfel, dat je twijfelt zomaar zo. Je leesaantekening en Volvo. Maar die berekent Taki. Belly Edward Belfort. Die wordt de lijsttrekker in Paramaribo. En voor je een historisch decologisch overzicht. Dat in een verkiezing die Ubekis in 2015. Daar stond mevrouw. De vrouw met de grootste achterban in het hele land. Alice Agogo. Alice Amafo was toen de lijsttrekker in Paramaribo. En die berekent Taki. Terwijl check die statistics. Terwijl check de statistieken, dat programma is tapadek, a decologisch faculteit, zij je volg ala C, dat omelde je, dat je voor meneer Hardeu Ramadin isabi, dat kon kiezen zien a dynamiek in de politiek deel 3, dat na verkiezingsresultaten voor 2015. Zo, 25 mei met een terugblik. Dus dat we Gia blik teken terug. Nee, in hem hara arkisame bedoel. Want terugblik wegi. Dus in machi zijn gebeurd toen de tijd. Zo. We arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Edward Belly Belfort. Voor een combinatie ABOP. In 2015, de man behaalt 5.759 stemmen. Dus dat hem staan voor precies. Taki die ABOP Bosnië-Herzegovina coördinatori. Dat was meneer Belfort nummer 17e op de lijst. De laatste aan de onderkant. En mevrouw Alice Agogo, Alice Amafo. Zij trok de lijst aan de voorkant, aan de bovenkant, begrijp je. Dus Belfort raakte Alice ervoor. Nee, ik bedoel, je snapt wel wat ik bedoel. Toch zo. We arkisi. Luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Edward Belly Belfort wordt de lijsttrekker van de Alabakru Oppoprijs, de Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij, in het kiesdistrict Paramaribo in het jaar 2020. Ik kom het te wanen zo meteen. Edward Belly geeft aan dat de politieke partij ABOP stemadvies zal geven om op hem te stemmen. In Marouwijn wordt de lijsttrekker daar Biggie Bravo Ronnie Brunswijk. Hoe kan het anders? Belfort geeft aan dat Diana Pokki de kar zal trekken daar in Brokopondo. Hi sembe pa Brokopondo saptak yuta haika so. We arkisi, luister, begrijp, hoor, kijk en staan voor. Dus na zo ayuru voor akisologie en Dorothy dapenatapsi. Het is de bedoeling dat op 30 november een grote massameting plaatsvindt op Brosplein te Paramaribo. En Dape Biggie Bravo geeft aan, hij neemt geen kanoeken met minder dan 10.000. Je verstaat wat ik bedoel. Hij neemt geen kanoeken met minder dan 10. Niet gewoon 10, maar 10.000. Zo. Wel, wij ben en blijven benieuwd. Tapadek. En dan was Saritorico gebeurd. Bij soms met actie misrefi. Serana Seipsa. Lek va triple S bossa tune las. Misrefi actie misrefi baka. Seranang no Seipsa. Seranang Seipsa. Weer raak in het verkeer. Met actie misrefi. If na rijmang nummer we pleiso. Of na gewoon une begrijpt dat behalve ons in onze auto. Dat er ook levende mensen op de straat lopen en ook andere levende mensen in een andere auto, voertuig, bromfiets of een ander middel dan ook zit. Va we reizen. Wat zei na kondre jongens zo. Saritori. 2 voetgangers. Dodelijk aangereden bij bushalte. Dus wachten op de bus is gevaarlijk geworden. 2 voetgangers. Dodelijk aangereden bij bushalte. Veroorzaker spoorloos. Hoe kan dat dan? Jammer. Saritori, Ashawati, Wasir, Mangali,
52 jaar. En Denise Noordzee, 66 jaar, komt sa abigifaya zaterdagmorgen heel vroeg, wasafu 5:05. Die de seta timing belt en wakti dapena Indira Gandhiweg op een bus. En terwijl a bus rijstop en de smij mek aanstalte voor stappen go in a bus, dan we afkwart saka bongro bita laatste planga van Kumakoisi. En reisa haal a bus links in. Links haal a bus in. Dus je kan je voorstellen, dus maar ik aanstalte om in dat voertuig te stappen. En deze bonger bitter, ik haal in links en rijd de toesma op slag. Bam. Zonder te stoppen om te kijken wat remlicht schrijft. No leti a bonger bitter dus laatste plangen van Kumakoisi afkwart saka. En rij gewoon godoro weg, lik niks nopsa. Daarbij achterlaten de mensen in hulpeloze toestand. Wel, mevrouw Ashawati was hier, die overleed ter plekke. En later was aan Tiuru in een mantenkba. Dan mevrouw Noordzee, 66 jaar, ook toekomst sa abigifaya. Wel, de haikisi mooi boy. Voor Kafistan. Nieuwe grondweg me bedoel. De bezig naar een onderzoek. En na correct speurwerk. Dat de man kon treffen een voertuig aan dat in Gaza. En totak in Gaza. In Santo dorp en omgeving. Want een nieuw weer gevonden weg. Nieuw weer. De man kon China Eastern a Carmelita. En want to deel voor Awaginam. Ben Bosnië-Herzegovina. De bumper was helemaal gebost. En delen van de voorlens. Die waren los stuk. En duidelijk zichtbaar dat het hier om hetzelfde voertuig ging. Die onderzoek voor de man. Sadus doe een onderzoek mee over de zonen van Herman. Dat onze beste kameraad, de politie, dat de man kon constateren. Dat awagi die redelijk een beest in afverkeer. Ben behoren toe tot een carcenter en een carcenter een autoverhuurbedrijf. Zo. Het vermoeden bestaat. Dat een man die bij Rea Carmelita a afkwart saka bongrobita laatste plangen van Kumakoisi disi. Dat een man bij de hoos waarschijnlijk een oud bekende. Voor de haikisi mooi boy. Zo boen de man kennis aan disi. En kan de daarom ik aan Fred Derby en aan Renegade gewoon. Dat kan maar Lucenda gewoon mot of dappe. Laten de mensen in hulpeloze toestand. Dat de toesma kon keu maar hadeu. Maar jongen, van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden. En het onderzoek duurt voort. Want de man op denkt dat Noah's manoshi. Je leest haar tekening en Volvo. Gado altijd daar ai. Dek. En de ben de bezig en mek wan filon. En die de man die roko in a garimpo dat de man sap samen bedoel. Toutak wan filon. Dat bedoelen we een tunnel. Dus met bar ala den garimpero na krikinegi. Krabudoi. 106. Ligapool. Ingipool. Ala de man dat pet zo. Zij draaien batten momenteel. Want im geberekend taki. 4 Brazilianen zijn vrijdagmiddag in Koolhoven. In de concessie van I Am Gold in de kraag gevat. Hoofdinspecteur Ulrich Chilipsi, resortscommandant midden voor Suriname, en bevestigt daadwerkelijk de man kon Kisun Singh, de Garimpero en de man Houkerding en de kon Kokolo. De mannen waren bezig een tunnel te graven in een concessie. En die de Masano Sabrina, dat wanneer je een tunnel graaft, dat eigenlijk in een lasting voor verwijder a tapdoti. Met tapdoti wordt bedoeld dat zand waarin er helemaal geen erts voorkomt. Dus in een man draai batet na orno Vincent niet zo derm niks in een vind dat pesho. Maar als je een filong maakt, dan graaf je eigenlijk als een mol precies naar de plaatsen waar het goud het meest is. En dan dat je draai batet, dat je Vincent a high grade direct bununu so. Maar im geberekend taki ano inwa agustat wetang. En dat zeggen voor Chilipsi. Daarna hitre lek wan chetre. Op heterdaad zijn de mannen betrapt. De mannen zouden illegaal aan goud delven in de concessie daar voor Rosebel Gold Mine. En hem geberekend dat daarbij is een pick-up, een motorfiets in beslag genomen. En hem geberekend ook $2272 en 765 SRD in beslag genomen. En hem geberekend dat de politie heeft het gebied uitgekampt en hangende het onderzoek dat wegens een economisch delict die de man pleegt. De man dien overtreding. En ano inwa agustat wetang. Je leest haar tekening en Volvo. Dek.
En terwijl omesma schreek je eten over atori die de Jeremia die sa in a weekend. Dem geberekend dat als gevolg voor ator dat hij dan een action flexion kon walk like a champion. Politie arresteert agressieve automobilist. Wel, alsof het nog niet genoeg was. Dat Ukoyera Saritori die kon gebeuren. 5:05 in een zaterdag. Waarbij 2 op de bus wachtende mensen werden geschept door een afkwartzakka bongrobita automobilist. Die de bus links inhaalde. En dan wabif zijn condoleance die alle de nabestaanden voor de toesmadisi. Die kon last de Libi in een verkeer. Waardoor een verkeersbarometer voor Ayari die kon door een 63 smakba die sa abigi faya in a verkeer. Dat was heer die ben go asociaal te keer in a verkeer. Die no behoort no een rekening naar de verkeersregels die gelden in a verkeer. Rij stop precies vis de juiste heer. We arki no zo. Terwijl de scout, de haikisi mooi boy, de zonen voor Herman dat, ben de bezig en voer de rokken uit aan de Indira Gandhiweg na een aanrijding met dodelijke afloop over Soutakikba, dat wat file ben kon ontstaan. Dat is meer dan logisch. Maar dat is saptak, ja, bepaalde mensen met de familienaam Asarei, toch? Asa, ik zal rijden, zo. Dus dan heb ik berekend dat ik zekere Asarei ben de bakka stuur. Dus dan maar haal a heer file in. Hij had haast met spoed. En die Amandorati, de Arkamano, wakti, wat familie heeft met de betrokken aan een dodelijke afloop aanrijding. A heer wakki dodelijke aanrijding aan familie toe alasan. Dus de scout ben echt overstuurd. Schrik je, hey, Mikado, nou een man in kwestie, die kan de sapwa san voor a zaak. Maar mijn god, Amandisi, van de man in Asarei of Adong. Ze zijn eigenlijk zo. Want if you geeft aan dat Juventus Sabrina, desma die de betrokken in Atori, en de scout doet dat om het onderzoek te doen in die zaak. En jij geeft aan dat je belangen of kennissen hebt daar in die zaak. Dat van de man no stel je want to vraag zo. Dus kan de man berekend taki. De scout om elkaar reep zou want orega zo goed ik dus mijn ID-kaart kon. Yes, zo boom, zo. Dus nadat deze man aangaf dat hij dit rijgedrag vertoonde, omdat een familielid van hem betrokken zou zijn geweest in de aanrijding, dat denk ik accent dat maar ik in elkaar identificeer dus maar jo. Maar lek de uitwis is het dat tante Nene of zus Min. Zeg iets, zo, zeg wat, zo. Dus daar stond hij met een mond vol tanden. Dus dan gebeurt hem taki. De haikisi mooi boy, zonen voor Herman dat, geconfronteerd pas na een aanrijding dat met dodelijke afloop. Ben de bezig en doet de wuroko. En kom, benadruk asans eventjes, hè. Wami saptak de haikisi mooi boy srefe e arki atapa dek desrefe volgende uitzending. Kom tak wasan even over een nieuwstidee. Want im kabareken taki, men ook aan Stanford, tak lek va den buschauffeur, e rij a route de masap va de doe de roko, lek va lebbe dape, koko de, isabitok, no man af tegen dat, in Benja, even stop, draai, stuur de moral naar links. Nee, je doet je werk naar kunde, ervaring en vakmanschap. Zo. Nee, a Samson en geldige doisri appelen na Dwight. Na Samson, no man ko leri van reabus. Het is je vak, het is je ding. Zo, na wakti, precies zo. Leg niemand aan die leerkracht uit. Laat me kijken wat ze vandaag aan heeft. Hoe ze de lesvoorbereiding moet doen daar op school. Toch? Nee, toch? Niemand naast maar feit weer ook naar vakkunde, kennis en zo. Maar dat zei de mekte de haikisi mooi boy. De zonen voor Herman dat. De politie me bedoel. Ik doe de uroko. Dat altijd i apwa on the job trainer. Die de van mening tak ama mek asko te duidelijk hoe die zijn werk zal moeten uitvoeren. Dus wanneer die met napa cc e volg asfeer. Plotseling bij de van mening. Takabem assisteer. Aman die rijlek wa agu in a verkeer. Die bij wan gotte keer. Tegen de scouten die abba mogelijkheid voor kan arresteren. Zo. We arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor dat is goed. Mek je duidelijk dat aan om zoek of provoceer. En aan om interveneer. Dus dat toen aan man kiezen zien wan klapstoel gelijk. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Gelijk aan man kiezen zien wan yesren. Dus direct aan man jera effect. Je begrijpt wat ik bedoel? Kiesun Singwan klapstoel. Deze bewaker, een van de omstanders die zich wilde gaan bemoeien met de zaak. Hij kreeg gelijk. En toen hoorde je. En daarna.
De bewaker door u opgeroepen mag voorlopig niet bemoeien. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Desondanks deze autobestuurder tekeer ging nadat hij op de feiten gewezen werd. Punt 1. You no kan halen herfile in. Is een verkeersovertreding. Punt 2. Je rijdt zonder seatbelt on. En dat nou. Maar wat denk je weer seatbelt in Suriname? Wanneer is die regel gemaakt? Want je weet een hele tijd in Suriname. Uno ben brief dat Surinamers ooit een veiligheidsgordel zouden omdoen. Toch zo. Maar toen kwam die wet zo. Maar deze man hield zich ook niet aan die wet. En wat blijkt nog? Klap op de vuurpijl. Aher Tori. Amana klerenkas. Laat je brief. Amana kleren, joh. Serieus. Acta met tegen, joh. Nou, Joy. In everybody amana kleren, Joy. Met tegen amana kleren, zo. En toetak amana kleren. Dat bedoelen we, hij is niet in het bezit van een rijbewijs, zo. Dus dem gebreken taki. Door wan gedrag disi. Van ma in verkeer. Dan wan traman die bij ko assisteer. Ko kiesun zien wan artiesteren klapstoel baksteen toch zo. Maar, im gebreken taki. Dan mim stel een vraag. Namens de omstanders. Die bij de heel boos. Tak de koshi, tak wan man die bij wan bemoei in atori. Terwijl de scooter ook doet de roko. Dat, hoe kan het, huh? Vakang. Van de makan nakamang. One klap. No more. Huh? Zo. Misschien moest hij nog 5, zo. Maar even iedereen aan mij, zo. Lees haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En dan ook Jeremia, dat wan Carmelita kon burning spear. Daarmee bedoelen we, een politieauto is in brand gevlogen na de explosie van een gascilinder. Maar wat deed die maxcilinder, wat deed die gascilinder in die kofferbak van de auto? Zo, wel hem geberekend taki. Asanko gebeurde aan de Kennedyweg, ten hoogte van Koropinabrug. Dan plotseling een brand kon ontstaan in een politievoertuig. Alten, met de bekendste familienaam. Want terwijl we het volgen decologie, wan pinas zeker en laffe pier en tivi no de lukenda peso. Alten pinas, begeef aan, dat die een melding kon dorati. De man kon erachter tak nou een voertuig toebehorende aan de afdeling fraude van het KPS Korps Politie Suriname. En volgens hem, samen Koshina Eastern, tak na in rijdende staat a Carmelita bende, die plotseling op heel mysterieuze wijze. We no sabef na Fayablo, maar we zijn niet bijgelovig dan plotseling een 28 lips gascilinder, meer bekend als gasbom in decologische termen, komt er een werkelijke bom en explodeert. Zo. Gelukkig deden zich er geen persoonlijke ongevallen voor, maar Carmelita burning spear to the end. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En naar zeggen van de PL, de eenheidsbeweging, dat in Naikeri dape, dat na toe politiek partij nomo kan haar zetel dape, dat na de Very Happy, de Verenigde Hervormingspartij, de VHP, aan de PL, voor de rest niks net tel. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Naar zeggen van de zoon van Paul, Buronto Somoharjo, dat is het niet om Bouterse dat NDP een zetel heeft in Nikeri, maar is het om meneer Doekie. Zo. Is het niet om die ene verrader? Je weet wie ik bedoel. Die poepajantje die naar zijn... Nee, heeft hij dat echt gezegd? Ik weet het niet. Zo, ik was niet daar. Arkie, nou, zo. Naar zeggen voor Boranto Somoharjo. Dat ano, wie weet wat William Waidu wil. Zorgugi a zetel in Naikeri. Maar de structuren van de PL hebben ervoor gezorgd dat a zetel dat Condoro naar een rood-witte partij. En naar zeggen voor Paul Salam Somoharjo. De eerste wana vrij. Maar met nog een beetje arbeid erbij. Dan hebben we die tweede ook aan onze zij. Dat na de MAF PL een taxibedrijf na een eenheidsmanifestatie. Die hoort laatst dat in Naikeri. Wel wij binnen en blijven benieuwd. Tapadek. En uno sap het even na police brutality of na gewoon denken dat je geweldig bent omdat je vader DNA-lid is. Zo. We ook Jeremia, dat een 30-jarige vee kon kiezen zien klapstoel, baksteen, hijskraan, trapecium, wire, bouwmaterialenwinkel de maar opponent tapu. Want ook Jeremia, dat allemaal verzetten tegen de high mooi boy in een uitgangscentrum. Bakap die allemaal bij de erg storend bezig. Isabi ben sap, even met ding Smirnoff.
Eva man beding Heineken. Eva man be hey na papa. Ik begrijp wat ik bedoel, hey na papa. Want im gebreken taki. Zoon van Dianalit werd gearresteerd door de Haikisi Mooi Boy. En er wordt gezegd dat na Boontranga poku de man bepleit op een pompstation aan de Wilhelminastraat. En die de Haikisi Mooi Boy Dorothy. Maar dat vagerlijk de man is Wanosabi dat er een car audio battle is op 23 november naast waar Porto Alegre was. De go dat penang sound, de go battle talk, alles in de bak. Dan zien we gelijk wat je doet toch zo. We Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en stamper. Naar zeggen voor verdachte in kwestie. Amandi kisun sing den klapstoel, baksteen, hijskraan, kraak, strakkers, nekjokkerums en wat x aantal artiesteren takamakis kiesstoon. Je begrijpt wat ik bedoel toch zo. Na klap, ernstig klap. Aartjes aan gebeurd. Zo, dus na zeggen van Amanisi, na voor de dal van Niemen, na zomaar de skootulukamang, en waka comité en op een ongedestilleerd blik van. Hij geeft aan dat anderen het hebben vastgelegd. Want je weet, we leven in een tijd van heel veel cameramannen overal om jou heen. Veel mensen om te filmen, maar weinig mensen om te helpen. Dus naar zeggen van deze verdachte, die geeft aan dat eigenlijk na zomaar de Haikisi Mooi Boy verrassamananga ongedestilleerd blik van. Maar de zaak is in onderzoek. Want Bakadi de man kon take een halve kat in deze. De halve kat ben de van mening. Dat na ernstig aman visie ben Biggie Poika. En dat hij terstond gelijk moest worden gebracht voor medische behandeling. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Die man geeft aan zonder enige reden een ongedestilleerd blik van te hebben gehad. Op kosten van de staat. Wij bennen en blijven benieuwd. Dek. En authorities schrikbarend. Studenten vermoedelijk ontvoerd en verkracht. Samsa in Sernanja Arkino. De politie van Nieuwehaven kreeg in het weekend een melding voor een geval voor ontvoering. Voor een studenten die bij Wakka hoogstwaarschijnlijk naar Akalkuta straat. Dus niet ver van United's Autopark naar straat in een boxzuiver Arkino. Deze studenten verklaarden dat voor gemaskerde, en het gaat niet om een Halloween feestje, maar 4 gemaskerde mannen ontvoerde haar, brachten haar mee en ze kreeg een prikje en kan zich daarna niets meer herinneren. Bakarati, na gewoon abe waka baka today, bangula. En toen was vrouw China Eastern, hoe loopt ze zo zigzag, zonder richting te geven. En ze gaf haar een stoel om te zitten, waarbij ze het bewustzijn verloor. We een vrouw dat die, tek haar telefoon, belde Haikisi Mooi Boy en hem gebreken taki. Ze werd vervoerd naar de spoedeisende hulp. En daar kon Kisens Refi na verteerde skotu, sam meeting, takwantuma lighter vloed en teki, dat ze gegijzeld werd, een prikje kreeg en zich niets kan herinneren. Het onderzoek duurt voor, maar het vermoeden bestaat dat een x-aantal man tosha poison aan dame is in onbewuste toestand, dus zij weet niet eens wat er is gebeurd, maar wat zijn de momenten actie? Strana Shaipsa. Wat is ie? Ben de adekoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Dek.